Hallo allemaal, in ons vorige filmpje hebben we laten zien hoe wij onze pony's borstelen. Vandaag ga ik laten zien hoe we de pony moeten opzadelen. Wat je als eerste gaat doen, is hier op de lijst kijken naar de naam van je pony en het nummer daarvan. Wij gaan vandaag Banjo gebruiken en Banjo heeft nummer 29. Dus ik ga nu in de zadelkamer het zadel van nummer 29 pakken. Als je je zadel pakt, dan zorg je dat je je linkerarm aan de voorkant van het zadel hebt en je rechterarm aan de achterkant en dat je singel goed over het zadel heen ligt. Zoals jullie zagen, legde ik in één keer het zadel op bij de pony. Dit doe ik expres, want hierdoor zorg ik dat de pony niet de tijd heeft om heel erg heen en weer te gaan zitten draaien en kom ik een stuk zekerder over, waardoor het opzadelen vaak een heel stuk makkelijker gaat. Als we het zadel opgelegd hebben, is het belangrijk dat we het zadel eerst iets verder naar voren leggen. Dit heeft namelijk te maken met dat we hem dan naar achter met de haren mee kunnen schuiven. Je schuift hem naar achter totdat je voelt dat het zadel een beetje vast blijft zitten. Dat is vaak de goede plek waar die hoort te liggen. Het volgende wat ik nu ga doen, is kijken of het dekje helemaal recht ligt. En ik zorg ervoor dat aan de voorkant het dekje goed omhoog zit. Dat hij niet plat op zijn schoft gelegd zit. Kom ik ook aan de andere kant doen. Ik kijk weer of het hele dekje recht ligt en de voorkant goed omhoog. Dan pak ik voorzichtig de singel, die laat ik zachtjes naar beneden vallen. Kan ik gelijk mooi zien, de singel valt nu mooi net iets achter zijn voorbeen. En niet te ver naar achter of niet te ver juist hier zo naar voren. Loop ik weer om. Als je de singel wil pakken, is het belangrijk dat je niet helemaal met je hoofd onder de buik duikt, maar dat je mooi naast het lijf van de pony blijft en dan bukt om hem te pakken. Dan pak je de singel rustig naar voren. Dan is het belangrijk dat je hem mooi weer langs je voorbeen laat lopen en niet dat je probeert hem zo en dan vast te krijgen. Dit past niet en dit vindt je pony ook niet heel erg fijn. Dus leg hem mooi naar voren, dan sluit hij gelijk mooi aan bij het zadel. Dan ga ik nu de singel vastmaken. Ik haal als eerste de singel door het dekje heen, zodat het dekje mooi op de plaats blijft liggen. Dan maak ik de achterste gesp aan de achterste singelstoot vast. Dit doe ik door hem door het bovenste gaatje heen te halen. En dan naar boven te rollen en het pinnetje erin te stoppen. Hetzelfde doe ik met de voorste gesp. Deze maak ik aan de voorste singelstoot vast. Op dezelfde manier. En de middelste die laten we gewoon hangen, want die is namelijk als reserve. Nou, dan zit het zadel nu helemaal op. Ik heb de singel nog niet helemaal strak vastgemaakt. Dit doe ik namelijk zo meteen in de bak. Daar singel ik hem aan. Dan ben ik er nu klaar voor om het hoofdstel te gaan halen. Als eerste doe ik de teugels over het hoofd. Dan maak ik hem los. En maak ik het clipje van het halster los. Het halster haal ik achter de oren vandaan. En leg het heel even over het zadel, zodat hij niet in de weg ligt. Vervolgens vang ik zijn neus, pak alle riempjes in dezelfde hand als waarmee ik zijn neus vast heb, doe mijn hand plat onder het bit, stop mijn vinger in zijn mond zodat hij weet dat hij zijn mond open moet doen en schuif ik het bit achter zijn oor. Maak ik de voorprik weer netjes, dat hij er mooi overheen hangt, geen haren onder het hoofdstel zitten en ga ik de riempjes vastmaken. Als eerste maak ik de keelriem vast, ik schuif het gespje over het riempje heen. Stop hem in het gaatje en dan kijk ik of er nog een vuist tussen de keel en de keelriem past. Dan ga ik nu de neusriem vastmaken. Dit is een lage neusriem. Dit kan je zien doordat hij laag op de neus hangt en dat hij zo'n ringetje heeft. Nu zie je eigenlijk al aan het riempje hoe die vastgemaakt hoort te worden. Hij wordt namelijk overal voorlangs vastgemaakt. Voor het bit langs, voor de teugels langs. We maken de neusriem zodanig strak vast dat er nog twee vingers tussen zijn neus en het riempje past. Dit is een hoge neusriem. Zoals je ziet zit deze veel hoger op de neus en wijst het riempje al naar achter. Dit is ook de manier waarop deze vast wil. Je maakt hem eronder door, doe je aan de andere kant ook. En dan maak je hem weer vast dat er nog twee vingers tussen passen. Test je op dezelfde manier. Dat er zo nog twee vingers mooi tussen passen. Banjo
Milo is nu helemaal opgezadeld en dus klaar om te gaan rijden. Ik hoop dat jullie er wat van geleerd hebben. En tot de volgende keer!